the lens reached teenagers. The most complete skeleton studied was that of a 40-year-old girl who the museum curators have named the Land Street Teenager. Analysis of the of her DNA and the chemicals of her teeth show that she grew up in North Africa. Her mitochondrial DNA lineage passed down to the maternal line only is common in Southern and Eastern Europe. The teenager had blue eyes, and yet there were things about her skeleton that suggested she had sub-Saharan African ancestry. And it showed that Menno Friedman was over 45 years. Kan echt zo door en doorgaan over Europa. En ook deze prachtige foto's. Example, except for the differences attributable to albinism, straight blonde hair, light colored eyes, pigment deprived skin. Are these children different from their parents and siblings? Nee. The fact of whites being merely the albinos of blacks has, of course, long been known by white scientists. Genetic studies of the late 20th century proved it beyond a doubt. It was found that there were no unique white genetic haplogroups. Of the haplogroups that are common to Europeans, such as R1A and B, R1A1 and 2 are tracked back to Africa, India, and then Africa. Genetically, there is no difference between blacks and whites. To hide this fact, whites embarked on many bogus studies which sought to categorize blacks as being somehow morphologically distinct from the albinos than they had produced. These studies were of the cranial and limb proportion type. Okay. Greece, nog even the first coin. The heritage of the ancient coins is a subject that intrigues and delights collectors and scholars the world. The oldest coin available today was discovered in Ephesus, an ancient Hellenic city and papyrus trading center of the coast of Asia Minor. It's not Asia Superior, Asia Minor. The 1/6 stater picture below is more than 72,000 years, 2,700 years ago old, making it one of the very earliest coins made from electrum and natural occurring alloy of gold and silver. The oldest coin in the world. Kijk dan. The lion. The oldest coin. Greece. Kijk die. En wij maar denken dat wij gekke dingen in bossen deden. Nee, we waren hier gewoon al way back in Europa, Amerika, Afrika, Asia, Australië, overal. Kijk die munten, dat gaat. Waarom zouden ze munten van slaven maken? Ze maken gewoon munten van hunzelf. The Greeks, but the ancient Greeks didn't look like Central Asian albinos. They look like everyday dark people. Zo zagen Grieken eruit. Boom. Today, dark men and women still use ancient hairstyles, zoals je ziet. Maar er wordt als ghetto beschaafd vandaag, zogenaamd, omdat wij alles wordt belachelijk gemaakt. The Mosophore of Calbear. Kijk die dreads dan. They told us they were Mycenaeans. Royal grave steel. En zo, dit is hoe ze het hebben voor gemaakt voor jou. Zodat je denkt dat alles natuurlijk met een witte beschaving begon. For the wary who might ask, how do we really know that these are albino fakes? Simply really, often in making their fakes, albino are careless and forget that these artifacts are supposed to be old. The bronze head of an albino female above is supposed to be from 300 BC. It's over 2300 years old, yet it looks like it was just made yesterday. Fake Roman bronze bust of a young white man, weak vessel in the form of youth.
zo ziet het eruit als het net gemaakt is. En dit is echt oud, oud. En zo zag het er echt oud, oud uit. Today, albino museums all around the world display freshly made statues of Central Asian albinos themselves, made to look like Asian Black Greeks. Lol. Kijk. Deze is caused by an alteration of the tyrosinase gene and can occur in two variations. The first is this and means that the organism cannot develop pigment at all. The hair is usually white, often transparent and skin. Other populations is more common among the Amish than other populations. Result is blonde hair and eventual development of skin pigmentation during infancy. It is the most common type. People with this usually have fair skin, but often not as pale as the other one. And pale blonde to golden, strawberry blonde, or even brown hair, and most commonly blue eyes. Affected people African descent usually have a different phenotype. Oké. Dit heb hier gewoon verschillende vormen ook nog eens van dus hoe Europa eigenlijk zich ontwikkelde naar de Dark Ages en waar die term Dark Ages vandaan komt. Dan gaan we het natuurlijk volgende dieper in over de echte Dark Ages, Middle Ages, want daar is het ook fout gegaan natuurlijk. For the sake of truth and accuracy, this is more like what those ancient dark people look like. Normally pigmented Caucasian. Note how the Central Asian Indian Dravidian albinos managed to turn the skull of African Labrana one into a blue-eyed Indian Dravidian like they formerly were from albinism hit and they inbred within. Look how they really fucked this up. En hier nog even een korte overview hoe je alles kan zien. Dus de Europese mensen, die zijn, als je ziet, de originele Europese man is donker. En de Europese man vandaag de dag is een albino. Het is niet een speciaal ras. Het is gewoon precies hetzelfde. Alleen het is later gewoon naar Centraal-Azië toegegaan. En daar weer samen vermixt met anderen. Zodat in Europa het steeds lichter en lichter werd. Toen uiteindelijk met alle donkere mensen alsnog naar Amerika verscheept. Om in, dus in een arbeidscontract te gaan. Wat later vervormd werd als slavernij. En zodra die donkere, dus dat meest melanin weg is, dan gaat dat produce door. En als er ook nog is meer, gewoon veel voorkomt dat albino's geboren worden, dan blijft maar telkens de meest donkere personen zeg maar kapot maken. Ja, dan zal het uiteindelijk op den duur, dat gaat gewoon hard. En dat is gewoon iets wat gewoon echt vaak besproken moet worden, maar dit is een van de belangrijkste stukken. Some speculate that white racism developed because of resentment of on the part of the white peasantry. To the wealth and privilege enjoyed by the dark elite. Some speculate that white racism developed because of a need to survey a wounded conscience because of the atrocities committed in the Americas. Dus in Amerika waren de donkere mensen niet zo lief voor de mensen die dus. Het was daar eigenlijk andersom. And the subsequent trade in sub-Saharan slave. The contrived logic being that since those people weren't white, they weren't really full-fledged humans. So treating them in the most inhuman ways was not really systematic of a barbarian people. Therefore, whites could continue the fantasy of thinking of themselves as an enlightened and advanced people. Dus hier in Europa dachten ze gewoon, ja, dat zijn gewoon
Ze hebben ja, in principe een ziekte, laat ze maar doen wat ze willen. En hadden het eigenlijk niet echt in de gaten hoe, wat, in wat voor zieke dingen ze zich aan het ontwikkelen waren. De mensen die het geroelden, dus niet, gewoon niet de alledaagse, maar de mensen die roelden. Dus voel je vooral niet aangesproken, want jij zit niet op de troon. Dus je zit gewoon niet op de troon, dus jij bent ook niet degene die dit doet, mocht je blank zijn, toch? En ja, in Amerika was het een beetje andersom. And it was indeed a fantasy. Contrary to the controversies, modern white historians, whites in Europe had failed miserably at building upon the advanced civilization that they had taken by force from the original dark inhabitants. No device, no science, and no art of the classical Greek. Of the classical Greek or Roman empires can be shown to have not existed elsewhere first, previous to the wealth taken from the Americas and the industrial revolution of the 1700s, Europe was a disease and ravaged and laggard land, comprised of kingdoms made up mostly of destitute peasantry. Dus alles wat hier, zeg maar, dus ook hier de donkere man en de blanke man, hadden Arend gewoon eigenlijk gewoon compleet aan het opfokken met een zieke afgoderij. Ze snapten er geen fuck van. En eigenlijk alles wat gewoon bedacht is, komt gewoon uit Amerika, uit de Holy Land. Up until time of the Industrial Revolution, white Europe had produced absolutely no advancement of any kind. As examples, the first steam engine called the Aeolipile was invented by a dark Egyptian, by a real Egyptian. De Egyptenaren zeggen ook van, de Joden gingen donker terug en kwamen wit terug. Heron of Alexandria in 60,000 AD, Egypt was under Greek control at that time. He also invented the first wind wheel, which led to the windmill. Gunpowder seems to have been co-invented by the Chinese and the Indians around 800 AD, with the Indians being the first to use it with projectiles. The first actual gun was likely invented by dark Egyptians, but certainly first used by Egyptians against the Mongols at the Battle of Ain Jalut in 1200 AD. Egypt was then under Turkish control and the list goes on. Dus deze uitvindingen komen helemaal niet uit Europa, gewoon niet. So it may be that white racism is a defensive contrivance designed to develop an us against them mindset among the white populace that would encourage the cohesion and thus advancement. Whatever the cause, sometimes after the Middle Ages, white embarked on a campaign to write blacks out of history. Not just for European history, but world history as well. Note, whites are the least numerous of races in time. Dus ja, ten eerste slaat nergens op dat ze dit doen. Maar deze personen hebben dus gewoon alles aangedaan om ons uit de geschiedenis te schrijven. Terwijl ze het minste het aantal nummers hebben. In time, according to European albinos, not only were the Greek, Roman, Etruscans and Celtic Gaul civilizations created by whites, but laughably, the Egyptian, Phoenician, Carthaginian, Sumerian, Persian, etc. All of them. Were whitewashed. Alles is wit gemaakt. Alles was in principe donker. Now, when the writings and artifacts of the ancient black people from all over the world, those people were invented and were prolific, and the arts and the science, they who invented civilization. Now their likeness are now nowhere to be found, and when a black face does show up, it is said to be the face of a slave. Wanneer er gewoon een bewijs komt, is het een slaaf geweest, bla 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 bla. Most reviews, perhaps, in the last arriving white Turk circa 200 we woo because of admixture with the indigenous black in the territories that they conquered, felt justified in assuming the identities of those ancient black, now Turk, claims to be Arabs, Egyptians, Sumerians, Berbers. Dus deze mensen die dus vandaag de dag daar zitten, claimen deze titels, terwijl ze dat
oorspronkelijk niet zijn. In regards to Turks faking it as Arabs, Egyptians, Sumerians, Berbers, Persians, etc. The one crack in the Albino Pact seems to be the wiki article titled Augusters, which goes on to say that the people of Turkey, Afghanistan, blah, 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 Croatia, blah, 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 are descendants of Augusters. Notice there is no mention of Arabia or North Africa. Albinos can only manage so much through at a time. But many consider that most offensively the Turkish tribe, the Khazars, assumption of the Hebrew identity. Dus deze Khazars noemen zich Jewish. They not even having much in the way of admixture with blacks. Now they are no longer Turkey Khazars, but rather they are now Jews. This, of course, was made easy by earlier whites who had taken to portraying the Hebrew Jesus Christ a white man. It must also be mentioned that not all whites subscribe to this bogus and wickedly racist contrivance that whites call history. See Lauren Brace, an anthropologist at the University of Michigan, in his studies, the questionable contribution of Neolithic and the Bronze Age to European craniofacial form, does say that the original Europeans were black people. Not honestly, he is so mealy-mouthed in saying it as to make it of a little use of those speaking the truth. The mealy-mouthed title of the study says it all. Click here to the study. Okay, so just who are the Ainu they use to indicate whiteness? Okay, of course, every person has no idea what Ainu looks like, nor their genetic. Indians hunting in Bay of San Francisco. Onze voorouders uit Amerika zien er zo uit. De Indiaan is de neger. En Europa heeft ons beeld gegeven dat wij de neger zijn. De Supreme Commander of Yuchi Indian Nation of German by German painter Philip Georg Friedrich von Reck. 1730. Een mail service of Terra del Fuego, Ring del Vuur. Dat is, ga eens opzoeken voor de grap. Dat is fucking Antarctica. Een female service of Terra del Fuego, een savage. Kijk hoe mooi dit eruit ziet. Getting back to our primary subject, one might then ask, if blacks were not so great that whites have to hide their true history, what about the blacks in sub-Saharan Africa? They are a mess. Quite so, and the reasons seem to go much deeper than white colonization. Black in the sub-Sahara have long had rich, powerful kingdoms with writing, art, and the science, agriculture, advanced boat building, and metallurgy, what they have never had, and show no inclination to have are the things that we normally associate with great civilization, large stone temples, palaces, or other such structures, Great Zimbabwe being sometimes of an exception at the mystery. Perhaps it was because the climate made such structures impractical, we don't know. Dus de Europese, dit is een Rus. Dit is een Rus, found 17 years ear missile. Ik kan zo doorgaan. En we gaan natuurlijk in het volgende filmpje zullen we hier bij de Sungir site Russia beginnen. En daarmee wil ik nog afsluiten met deze twee. Europa was a Phoenician princess and the goddess, a black woman, whom Zeus, the Greek god, fell in love with because she was so beautiful. So he changed into a bull and carried her off to Crete to create a Greek island. First, Phoenicians are black people. American, noun of America, a native of America, originally applied to the aboriginals or copper-colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in America. Dus als we weten dat de originele Europeaan donker is, hè? En natuurlijk in die tijd waren er ook lichten, maar
grotendeels van Europa, ook in 1492, was donker. Dus drie keer raden wie, met wie Columbus op die boot daar naartoe ging. Met donkere Perianen. Maar die zijn natuurlijk ook geflasht uiteindelijk. Maar een echt Europeaan is een Aziat, een Centraal-Aziat. En dat is waar ik het eigenlijk gewoon even wil bij laten. Heel veel informatie. Zoek het vooral op. Ik zal deze sites en links ook gewoon share dit keer echt. Maar ja, nu even meer over de origine van de Europeaan. Om te zien hoe dus het uiteindelijk de stappen te gaan doen naar de Dark Ages. En wat er nou eigenlijk echt gebeurd is in Europa. En hoe dit eigenlijk vandaag de dag het kan zijn. Dat ja, beschavingen zoals Rome 1 eigenlijk, ja, wat Byzantien is omgegaan. Maar Rome 2, dan heb je Europa en het Nazi-German-Duitsland. Natuurlijk ook gewoon een beetje. Dus hetzelfde grondgebied wordt nog steeds eigenlijk overgenomen en mishandeld en gek gedaan. En ook in Nederland wordt het gewoon niet zo netjes mee omgegaan. En vooral in Nederland, grotendeels van de Nederlanders, heeft gewoon een tint of een kleur. Is halfbloed of is volbloed of kwart, bla bla bla. Maar dan zou je toch wel moeten weten dat je, dat ook in Nederland de originele Nederlander gewoon Tani was. En dat is helemaal niks geks aan. Maar daar kom je inderdaad weer met die cognitive dissonance. Ja. Ja, het voelt heel gek aan. Het was ook voor mij de eerste keer toen ik dit zag. Dacht van, dit is mij nooit geleerd. Dit is de eerste keer dat ik dit zie. Na al die jaren is dit de eerste keer dat ik dit zie. En waarom zou dit opeens kloppen? En alles wat ik heb waar geleerd gekregen, waarom zou dat allemaal opeens niet kloppen? Bla bla bla. We zouden het opslaan. Ja, dat snap ik allemaal. Maar toch, probeer gewoon de meeste informatie wat je nieuw krijgt echt te zien als nieuw. En gewoon als een theorie te zien die waar of niet waar kan zijn. Maar niet meteen iets afhaken, toch? Want dat, ja, dat beperk je jezelf eigenlijk mee. En deze energie moet gewoon voortgezet worden. En deze energie van onze voorouders. Het gaat gewoon over onze voorouders. Want ze hebben echt grote dingen gedaan. Bij ons in Amerika, maar ook in Afrika. Maar dus ook echt in Europa. En ook Europeanen. Ook de albino's. Ook de albino's moeten gewoon hun geschiedenis weten over hun albino's. Want ja, leiden vandaag of de dag wel gewoon aan een hoog kankergehalte in albino's. En als er gewoon niet duidelijk geweten wordt waar dat, ja, dus echt de scientists weten het. Maar jij als persoon weet natuurlijk, de meesten weten natuurlijk niet duidelijk waar dat vandaan zou kunnen komen. En dan zou je, ja, bepaalde dingen zou je jezelf ook al beter in kunnen dekken en voor je eigen gezondheid kunnen gaan. En die ziektes zijn ook, slaan nergens op. Dus je moet weten waar je vandaan komt, zodat je gewoon dat dieet een beetje zou kunnen volgen. En ja, we leven in deze plek Europa. En we leven in een westerse beschaving, waarin wordt geleerd dat alles wat wit is, alles heeft bedacht. En het beste eigenlijk is, en alles wat donker is, en je bent voodoo en spirit en shit, is allemaal zwart. En wij worden helemaal belachelijk gemaakt. En wij worden maar in dat dit Griekse systeem gegoten. Dus dit waren de Grieken, witte beschaving. Of de Romeinen, witte beschaving, waren groot. Dit en dat. Maar ja, zoals je ziet, is dat gewoon, is dit veel nieuwer dan dit. 400, terwijl het zogenaamd uit dezelfde tijdperk zou komen. En dat is gewoon hoe wij hier opgeleerd worden. En ook albino's, ook Khazars, ook iedereen. Iedereen wordt zo opgeleid in de mainstream leven. En zo krijg je gewoon een heel bekrompen beeld. En zo kan er gewoon heel makkelijk over je geroeld worden. En zo, daarom kan er ook gewoon nog steeds Nederlandse Koninkrijk de Nederland staan, Nederlandse Antillen. Het is misschien wel een klein beetje veranderd, maar Nederland controleert de Tory wel gewoon. Dus maar ja, als wij niet begrijpen dat wij origineel overal zijn en vijf op de één, ja, gewoon toch wel dat is. En eigenlijk wij ons laten overroelen door één van de vijf
20%, ja, dat is toch niet de bedoeling, zeg maar. Het gaat niet om baasje spelen, dit of dat. Maar het gaat wel om de waarheid en over wie wij zijn. En over ons eigen beeld en van de jeugd en van iedereen die dus... bedoel, je zou toch kunnen zeggen... Kijk, dan is een... zou toch kunnen zeggen dat je piramides wilt gaan bouwen later. Of ja, ik wil ook een... dit, of ik wil ook kingdoms, ik wil ook... ik wil ook... 50 zeilboten daar naartoe brengen. Of weet ik veel. Gewoon anders kan niet eens wat bedenken. Maar ja, die doelen en dromen of dit. Ik wil een standbeeld van mezelf. Ik wil zo mijn haar doen als een koning. Ik wil schapen, koeien spelen, lopen. Ik wil de natuur. Ik wil gaan... Snap je? Je weet waar ik naartoe wil. En ja... Ik ga het... Nogmaals, American originally applied to the Aboriginal or Kappa colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in fucking America inbreed. Maar oké, okay. Bedankt. Ik hoop dat jullie al deel 1 een beetje goed kunnen begrijpen waar dus eigenlijk de West-Europese, waar de European vandaan komt en waar dus de albino vandaan komt. Peace out.